is overal. Het vormt verhalen, verbindt mensen en geeft betekenis aan de wereld om ons heen. Maar taal is alles behalve vanzelfsprekend. In dit programma laten we zien dat taal leeft, beweegt en inspireert. Want wie goed kijkt, ontdekt dat achter elke zin een wereld van betekenis schuilt. Taal. Saai, leuk, belangrijk, nutteloos. Taal kan van alles zijn. Maar om taal beter te leren kennen, moeten we terug naar het begin. Kim gaat in gesprek met Nicolien van der Sijs om te ontdekken waar de oorsprong ligt van de Nederlandse taal en tot wat taal ondertussen is geëvolueerd. Nicolien, wat ontzettend fijn dat je tijd voor ons wil maken. Het Instituut voor de Nederlandse Taal, ja, daar ligt natuurlijk een heel groot gedeelte van de basis waar we zo nieuwsgierig naar zijn. Dank je wel dat je tijd voor ons wil maken. Ik vind het leuk om wat te vertellen aan jullie. Ja, dankjewel. We hebben heel veel vragen. Dus de Nederlandse taal, we kennen hem allemaal hè, in zijn verschillende varianten. Maar wanneer is de Nederlandse taal nou ontstaan? Ja, dat is moeilijk te zeggen. In ieder geval komt hij uit het Germaans. Dus dat weten we. We hebben het Engels en het Duits en het Fries en het Nederlands. En dat zijn gemeenschappelijke talen, verwante talen. Die gaan terug op een voortaal, namelijk het Germaans. Op een gegeven moment is dat uit elkaar gegroeid. En hoe komt dat dan? De Germanen gingen op verschillende grotere gebieden wonen en hadden geen contact meer met elkaar en daardoor kwamen er allerlei dialecten. En een aantal van die dialecten werden in de lage landen gesproken. Frankische dialecten, Saksische dialecten, Friese dialecten. En daaruit ontstond uiteindelijk het Nederlands. En dat is dus nooit geschreven, die dialecten. Pas het Nederlands is geschreven, ja, eigenlijk in de 6e eeuw, zo af en toe is een keer een woordje in een Latijnse tekst. En eigenlijk pas teksten vanaf, zeg maar, de 10e eeuw. Dus voor die tijd is alles wat we erover zeggen, is reconstructie. Oké, oh wauw. Ja, natuurlijk heel lastig te achterhalen hoe het echt zit. En als het dan gaat om die reconstructie, is dat iets waar we vandaag nog iets van zouden kunnen brouwen? Nou, als je de alleroudste tijden bekijkt, het Germaans en het Oud-Nederlands, dan denk ik dat dat heel lastig wordt. En het helpt in ieder geval als je een zuidelijk dialect spreekt, dus bijvoorbeeld een Vlaams dialect, misschien ook een Limburgs dialect, want daar zitten allerlei klanken in die toentertijd ook bestonden in het Oud-Nederlands. Bijvoorbeeld de i-klank voor waar het standaard Nederlands de ei-klank zegt. Dus wijf zeggen wij, maar zij zeggen dan vaak wief. Of huus in plaats van huis. Dus in sommige dialecten zijn nog wel wat klanken bewaard gebleven. Maar in die oudste tijd waren er bijvoorbeeld naamvallen. En dat hebben we nu niet meer. Je had een volle klinker aan het eind van een woord. Dus je had het over vogala en niet vogels. En ik denk dat het heel lastig zou zijn om die oudste fase te verstaan. Hoe wordt bepaald welke woorden nou eigenlijk horen bij de Nederlandse taal? Alle woorden die een Nederlander gebruikt, is een Nederlands woord. Heel eenvoudig. Ja. Dus het is niet zo, mensen denken vaak, het staat niet in Van Dalen, dus het bestaat niet. Maar dat is natuurlijk onzin, want Van Dalen kan sowieso nooit de hele woordenschat beschrijven. En je kunt op ieder moment een nieuw woord maken, bijvoorbeeld door een samenstelling. Je hebt een tafel en een poot, een tafelpoot, een stoelpoot. Maar je kunt ook zeggen de computerpoot, als de computer een poot krijgt. Dus je kunt eindeloze samenstellingen maken. En die zijn uiteraard niet allemaal beschreven in het woordenboek. En als je dan kijkt, want je zegt net zelf techniek, hè? De manier waarop je woorden gebruikt is natuurlijk ook belangrijk. En hoe wordt dan spelling bepaald? Spelling. Nou, spelling is het enige van de Nederlandse taal dat vastgelegd wordt door een commissie. Voor zowel Nederlands in Nederland als in Vlaanderen. Dus dat wordt de Nederlandse taal niet bepaald. We hebben een spellingsgids, het groene boekje. En daar zijn een aantal woorden in opgenomen. En het is handig als je een boek wil schrijven, bijvoorbeeld dat je die spelling gebruikt. En die D's en die DT's is natuurlijk ook een groot ding, hè? Laat ik het zo maar zeggen. Net als dan en als. En van dan en als heb ik bijvoorbeeld wel eens gehoord. Nou ja, als het maar lang genoeg verkeerd gebruikt wordt, komt het vanzelf wel in dat groene boekje. Want dan is dat de nieuwe norm. Is dat zo?
Ja, dat is wat anders. Kijk, je hebt de spelling en je hebt de grammatica. En groter dan en groter als, dat is een grammaticale kwestie. Daar hebben we dus officieel geen voorschriften voor. We hebben wel grammatica's natuurlijk. En daar wordt dan advies gegeven van hoe je dat zou moeten gebruiken. En inderdaad, als iedereen groter als zou gaan zeggen, dan wordt dat onderdeel van de grammatica. Het is meer een sociaal iets dan een grammaticaal iets. Want grammaticaal is gewoon groter dan, even goed als groter als. Daar is niks mis mee. En is er dan iets bij de Nederlandse taal dat opvallend is ten opzichte van andere talen? Wat denk ik opvallend is dat wij heel veel verkleinwoordjes gebruiken. Dus we zeggen, ik ga een dagje uit, wat een weertje vandaag, huisje, boompje, beestje. Weet je wel, heel veel verkleinwoorden gebruiken wij. En we gebruiken heel veel partikels. Dus dat zijn van die kleine woordjes. Nou, eventjes, ga nog maar even lekker zitten. Dit soort dingen, vooral op die opstapeling van die woordjes, dat is wel uniek voor het Nederlands. Ja, en dan noem je die zin, ga nou maar even lekker zitten. En in het Engels zeggen ze gewoon have a seat. Ja, en die kleine woordjes zijn ook heel moeilijk te leren welke je wanneer waar gebruikt voor buitenlanders. Dat is echt heel ingewikkeld, want er zit een heel systeem voor wat je ook bijna niet kunt beschrijven. Maar wij voelen dat gelijk aan, van wanneer je dat kunt gebruiken. Ja. En dat is wel echt lastig om te leren. Ook. Ja, en dat is precies wat je zegt, dat is gevoel. Je wil daar een bepaalde sfeer ook meegeven. Hè? En niet alleen maar zeggen, ga zitten. Nee, ga nog maar even lekker zitten. Komt wel goed, we maken het gezellig, het is fijn. En ja, dat is wel, dat is inderdaad, ik kan me voorstellen, iets wat in andere talen misschien niet zo makkelijk, maar meteen praktisch, gewoon ga maar zitten. Klaar. Ja. Hè? En dan hebben we in ieder geval gewoon gezegd wat er bedoeld wordt. Je moet gewoon gaan zitten. Hoe kijk jij vanuit jouw jarenlange expertise naar de toekomst van de Nederlandse taal? Ja, kijk, op het ogenblik staat het Nederlands nog steeds heel sterk. Dus er zijn veel sprekers van Nederlands. Er wordt veel in het Nederlands gelezen. In principe spreken we heel veel Nederlands. Wel iets minder dan in het verleden. Dus je merkt wel dat het Engels in wat grote steden met name wat oprukt. En je hoort ook dat jongeren veel Engelstalige boeken gaan lezen. En minder Nederlandstalige. Dat kan ook een fase zijn, hoor. Maar in principe zie ik het zeker heel positief in. We moeten natuurlijk wel, dat geldt overigens niet alleen voor de Nederlandse standaardtaal, maar ook voor de dialecten, het nageslacht wel, de jonge mensen wel opvoeden in onze eigen taal. Ja. Nicolien, we hebben het erover dat taal ook voor een groot deel gevoel is. Maar wie bepaalt nou eigenlijk taal? Wij als taalgemeenschap, wij bepalen wat de taal is, welke taal we gebruiken, hoe de taal eruit ziet. Wij met z'n allen vormen de taal elke keer weer en daarom zijn er ook veranderingen in. Er is sowieso ook variatie. We willen als taalgebruikers ook ons graag differentiëren van andere sprekers. Of juist niet, dat kan iedereen voor zich kiezen. Maar dus de taal maken wij zelf, elke dag weer. Taal wordt natuurlijk in de basis gebruikt in communicatie. Maar hoe kan het nog anders gebruikt worden? Er zijn heel veel manieren waarop je taal kunt gebruiken. Je kunt het in creatieve uitingen gebruiken. Dus bijvoorbeeld in literatuur of ook in woordspelletjes. Of op allerlei creatieve manieren. En natuurlijk is het heel belangrijk om je identiteit mee uit te drukken. Je kunt een keuze maken. Spreek ik heel standaardtaal, spreek ik dialect. En kies ik daarvoor in een bepaalde combinatie. Als ik jongere ben, ga ik straattaal spreken met mijn andere jongeren, met mijn peers, maar tegen mijn onderwijzers of tegen mijn ouders ga ik op een andere manier spreken. Dus je positioneert jezelf door je taalkeuze. Ja. En dat is natuurlijk ontzettend fijn dat dat kan. En ja, iedereen doet dat eigenlijk elke dag, maar realiseert zich dat vaak niet. Nee. Nicolien, ik wil je heel hartelijk bedanken voor dit mooie gesprek. En met al jouw kennis, we hadden het niet beter kunnen treffen. Dus ik nogmaals, dank je wel. Graag gedaan. Dank je wel. Zo blijkt weer, onze taal is oeroud en tot veel meer in staat dan dat wij denken. Boeken laten ons die veelzijdigheid van taal ervaren. Inspiratie nodig? 15 eeuwen Nederlandse taal van Nicolien van der Sijs. Dit boek neemt je mee op een fascinerende reis door de evolutie van onze taal. Van haar Indo-Europese wortels tot de invloed van migratie en taalcontact. Op zoek naar fictie? De Nomade van Anja Niewera vertelt het verhaal van documentairemaker Olga Liepke, die na een gesprek met haar dementerende vader gaat twijfelen over haar achtergrond en op reis gaat naar de driehoek Polen, Litouwen en Belarus en op een huiveringwekkend geheim stuit.
Naast dat lezen ook erg leuk kan zijn, is het ook erg belangrijk. Waarom? Dat ontdekken we in ons volgende gesprek, waarin we in de diepte duiken van ons brein en erachter komen hoe taal in ons kopje wordt verwerkt. We zitten in de net vernieuwde bibliotheek in Eigelshoven en ik zit hier samen met Peter Hagoort. Peter, dankjewel dat je hier aanwezig wil zijn. Graag gedaan. Jouw functieomschrijving. Ik ben net gepensioneerd, maar was directeur van het Max Planck Instituut. Ja. Voor psycholinguïstiek, dat is een heel duur woord voor het feit dat wij onderzoek doen naar het menselijk taalvermogen. Hoe werkt dat? Hoe zit het in elkaar? Hoe wordt het in het brein georganiseerd? Enzovoort. En daarom zitten we hier, want je bent ook nog hoogleraar. Zeker. Ja. En alles dat met het brein te maken heeft, is wat jou de laatste jaren heeft bezig gehouden. Ja, inderdaad. Hoe werkt dat brein nou precies als het gaat om taal? Nou, in taal, daar zijn verschillende gebieden in onze hersenen bij betrokken. Dus als je, ik produceer nu luchttrillingen die bij jou binnenkomen via je oren. Die worden in eerste instantie verwerkt hier boven je oor. Temporaalschors heet dat. En uit die auditieve informatie, uit die klanken, herken jij woorden, hopelijk, hè, die ik produceer. En die worden samengesmeed tot grotere eenheden, zinnen. En dat proces, dat vereist weer de bijdrage van andere stukjes in de hersenen. Onderdeel het frontaalschors, het voorste gedeelte van de hersenen, om die woorden met elkaar samen te voegen tot grotere gehelen. En op die manier kunnen we dan uiteindelijk de betekenis achterhalen van die klanken die ik uitgestoten heb. Hopelijk begrijp jij wat ik zeg. Ja. En dat proces betekent dat je die klanken en die structuur van die zinnen, dus die grammatica, samenvoegt en daaruit de betekenis destilleert die daarin opgesloten zit. En daar zijn verschillende gebieden in het brein bij betrokken. Het verschil tussen spreken en lezen. Peter, het verschil tussen spreken en lezen. Ja, nou daar zit in het brein een belangrijk verschil in. Want ons brein is evolutionair ingericht om met elkaar te praten. En dat doen we al 100.000 jaar. Dat betekent ook dat het brein daarvoor een bepaalde structuur heeft. Is ingericht om dat te leren. Dat is ook de reden waarom kinderen al in de eerste paar jaar van hun leven zonder enige opleiding, gewoon op basis van de omgeving, taal die ze horen en binnenkrijgen, die taal zich eigen maken. De gesproken taal. De gesproken taal, hè? Niet lezen en schrijven. Voor lezen en schrijven moet je naar school. Als je niet naar school gaat, dan leer je nooit lezen en schrijven. Als je niet naar school gaat, leer je wel spreken en met je ouders en met je omgeving. Dus dat geeft al aan dat ons brein is ingericht op het verwerken van gesproken taal. Geschreven taal, dat moeten we ons eigen maken via het gebruik van breingedeelten die daar niet eigenlijk voor bedoeld, niet oorspronkelijk voor ingericht zijn. Die moet je inzetten en dat moet je leren om die in te zetten, om dat lezen en schrijven je eigen te maken. En dat komt, zoals ik al eerder zei, omdat het schrift zoals we dat nu hebben, wat wij gebruiken, dat is zo'n 3000 jaar oud. Veel te kort voor het brein om daar evolutionair op ingericht te raken. Dus dat is daar niet voor beschikt, dat is daar niet voor bestemd. Dus daar moet je breingedeelte voor in beslag laten nemen door oefening. Want wij kunnen natuurlijk allerlei dingen ons eigen maken die cultureel bepaald zijn, waar het brein niet evolutionair is op ingericht. Bijvoorbeeld wiskunde en dat soort zaken, allerlei vakken op school die we moeten leren. Maar dat kun je alleen dan doen als je daar echt in getraind en oefening en dat via school aangereikt krijgt. Dus daar is spreken en lezen, luisteren en lezen naar taal, dat zijn heel verschillende zaken. En voor het een zijn we bij wijze van spreken van nature ingericht, voor het andere niet. Dat moeten we ons eigen maken. En daarom zie je ook heel weinig individuele verschillen in het feit dat we met elkaar kunnen praten. Ik kan met iedereen hier op straat kan ik een praatje maken, wij kunnen elkaar begrijpen. Maar het schrijven en lezen, daar zullen veel grotere individuele verschillen in zijn. Omdat sommige mensen daar meer in getraind zijn, makkelijker in staat zijn om die delen van het brein die daarvoor in beslag genomen moeten worden, daarvoor in beslag te laten nemen enzovoort. Bij geletterdheid is het dus zo dat je door te leren lezen en door te leren schrijven in bepaalde gedeelten van je zogenaamde visuele schors, die met visuele waarneming te maken hebt, een gebied krijgt wat heel goed is in het decoderen en het analyseren van letterinformatie en woordinformatie. Zodat je die koppeling kunt maken tussen enerzijds de letters en de geschreven woorden en de klanken en de gesproken woorden. Want
heb je al eerder verworven. En dat, bij laaggeletterdheid is het zo dat dat proces onvoldoende nog zijn beslag heeft gekregen, omdat er in feite onvoldoende geoefend of mogelijkheden geweest zijn om dat lezen en schrijven als het ware aan te leggen. Wat is er in de afgelopen jaren, is er iets dat je is opgevallen in al die onderzoeken waarvan je dacht, goh, dat is toch wel heel bijzonder geweest? Nou ja, kijk, een van de dingen dat natuurlijk vaak zeggen wij iets, maar bedoelen we iets anders. Dus als ik bij jou thuis kom en het is daar 10 graden, dan kan ik zeggen het is koud hier. Ik zeg uit een bewering, maar ik bedoel eigenlijk, zou het leuk zijn als je de verwarming opdraait. En zo interpreteer je dat ook. Hè. Dus wij zeggen vaak dingen, maar bedoelen daarmee meer dan we precies zeggen. Ja. En we hebben laten zien dat in de hersenen, behalve taalnetwerken, zijn er ook gebieden die te maken hebben met wat je dan noemt de theory of mind. Dus die stellen mij in staat om te redeneren wat in jouw hoofd eigenlijk plaatsvindt. En dat gaat die vaardigheid is bijvoorbeeld bij mensen met autistisch spectrum disorder vaak wat minder. Dus die nemen een bewering letterlijk, terwijl feitelijk hebben wij vaak in communicatie, proberen we iets over te dragen wat boven die bewering uitgaat. Hè. Ik doe een verzoek, maar ik zeg het niet zo. Ik vraag niet aan jou, kun je de verwarming opdraaien? Ik zeg, het is koud hier. Ja. En dat is iets wat we heel vaak doen in communicatie. En de kunst is dus tussen de woorden door en tussen de zinnen door te lezen, of te luisteren. Wat bedoelt de persoon nu eigenlijk met deze uiting? Ja. En alleen dan komt communicatie tot stand. En dat betekent dat je niet alleen maar de woorden moet herkennen, niet alleen maar de grammatica van de zinnen moet berekenen, maar ook in staat moet zijn om daarbij na te denken en af te leiden van wat is eigenlijk de bedoeling achter deze uitspraak. Ja. Wij kunnen niet zonder taal. Nee. Maar is taal volgens jou een noodzaak in het leven? Nou, noodzaak niet, want er zijn allerlei diersoorten die ook overleven zonder dat ze taal hebben. Dus in die zin is het geen noodzaak. Maar natuurlijk de menselijke cultuur en het menselijk leven zoals we dat kennen, kan niet zonder taal. Wij communiceren met elkaar, maar niet alleen dat. We kunnen accumuleren ook kennis. Dus ik kan via taal tot meenemen wat 100 jaar geleden gedacht werd. Ik kan tot meenemen wat ze in andere delen van de wereld denken. Zonder taal zou dat niet mogelijk zijn. Dan zou ik alleen maar, net als een gemeenschap van apen die bepaalde dingen kunnen uitwisselen via vlooien of andere manier van sociale interactie in een groep van 100 andere soortgenoten. Maar daar blijft het dan ook bij. Ja. Wij kunnen via taal over onze eigen tijd en ruimte heen springen en kennis nemen van en interacteren met een grote gemeenschap van andere soortgenoten. En dat maakt taal natuurlijk buitengewoon krachtig. We staan op de schouders van de kennis die eerdere generaties hebben verworven. En dat betekent dus dat we daar stappen voorwaarts kunnen zetten. Maar uiteindelijk is de kennis die we hebben en de mogelijkheden die we daarmee creëren, die zijn wel steeds toegenomen. Mede dankzij taal en het feit dat we daar die kennis mee hebben kunnen vastleggen. Ja, maar goed ook, anders zaten we hier in een hele lege ruimte. Zeker, ja. Een bibliotheek, dus dat is een belangrijke plek voor kennisoverdracht. Absoluut. Peter, ik wil je hartelijk bedanken voor je informatie. We hebben ontzettend veel geleerd. Dank je wel voor je bijdrage en dat je hier vandaag aanwezig wilde zijn om ons een stukje wijzer te maken. Graag gedaan, dankjewel. We hebben geleerd waar de Nederlandse taal vandaan komt en hoe ons brein taal verwerkt. Maar taal is meer dan alleen maar een communicatiemiddel. In Café Pelt in Heerlen ga ik in gesprek met singer-songwriter Nora Rhodes en zij vertelt hoe zij taal gebruikt in haar liedjes. And if the tide takes California, I'm so glad I got to know you. And if the sky falls from heaven above, oh, I know I had the best time falling into love. We've been living on a fault line, and for a while you were all mine. And I spent a lifetime giving you my heart. I swear that I'll be yours forever, till forever falls apart. Till forever falls apart. We never had it from the start. Till forever falls apart.
Nora, wat leuk dat je er bent. We zitten hier boven Pelt in het centrum van Heerlen. Yes. Stel jezelf eerst even voor aan de kijkers. Nou ja, ik ben dus Nora, zoals je al zei. Ik ben 18 jaar en ik zit nu op mijn 2e jaar op de Rock Academie. Ik studeer daar songwriting, dus ik studeer ook taal en een beetje hoe dat werkt en zo. Dus ik vind wel... ik heb denk ik wel misschien wel iets om te delen hier in het programma. Maar ja, eigenlijk ben ik alleen maar bezig met muziek. Een beetje het enige wat ik doe, grote passie. Dus ja, dat is een beetje wie ik ben. Muziek kan natuurlijk niet zonder taal. Nee, zeker Hoe niet. gebruik jij taal in jouw liedjes? Hoe schrijf je een liedje? Nou, hoe schrijf je een liedje is vooral zelf weten waar je het over wilt hebben en welk gevoel je wilt overbrengen. Ik denk dat dat een hele belangrijke basis is om bij te beginnen. Want je wilt natuurlijk wel weten wat je wilt overbrengen aan de luisteraar. Dus ik probeer op die manier wel zeg maar echt me in te leven in de luisteraar. Wat wil die persoon horen als ik over dit specifiek onderwerp schrijf. En zo een beetje kijken hoe mijn woorden dan daarop kunnen aansluiten. Of dat nou is of ik iemand gerust wil stellen of niet. Een beetje die kant op gaan. En combineer je de taal dan meteen met je pianowerk? Of ga je eerst schrijven en komt de muziek daarna pas? Nou, meestal combineer ik het wel meteen. Vaak begin ik dan met bijvoorbeeld een akkoordenprogressie achter mijn piano. En dan ga ik dan kijken welke stukjes die ik al heb geschreven of waar ik inspiratie uit heb gehaald. Hoe ik dat dan nou goed over mijn muziek kan laten lopen, zeg maar. Dus, en dan, als het goed is, dan komen ze gewoon samen. En dan combineer ik ze daarna. Een lied bestaat uit een paar 100 woorden, afhankelijk hoe lang het is. Hoe gebruik je woorden? En kun je één specifiek woord bijvoorbeeld een hele bijzondere lading geven? Ik denk dat het bij specifieke woorden toch wel heel erg ligt aan de associatie die de luisteraar daarmee heeft. Maar daarom is het ook wel belangrijk om dat woord dan in een fatsoenlijke context te plaatsen binnen de song. Want als je dat goed gebruikt, dan kan één woord heel erg doorslaggevend zijn en het kan echt een impact maken op de luisteraar. Dus ik denk dat woorden toch wel, ja, ik bedoel, wij communiceren nu ook in woorden, zeg maar. Het is gewoon een heel belangrijk onderdeel van hoe mensen met elkaar communiceren. En het is een soort van, taal is ook een levend iets en dat moet je dan ook onderhouden met z'n allemaal. Dus, en ik denk dat dat ook wel, daarmee, zeg maar, geholpen wordt door, zeg maar, echt van die goede woorden in songs, weet je wel. En pas jij ze dan toe? Wil je dan bijvoorbeeld dat er in elke songtekst zo'n goed woord zit? Ja, jawel. Dat is wel heel belangrijk. Ik vind het wel, ik zou het zonde vinden als ik bijvoorbeeld een liedje heb waar dat wel heel veel zegt, maar eigenlijk ook weer niet heel veel tegelijkertijd. Je wil dat het binnenkomt. Ja, precies. En het ligt ook niet altijd aan hoeveel woorden je gebruikt, maar zeg maar aan welke woorden je gebruikt. Ja. Dat is wel belangrijk. Zijn er woorden die je heel graag gebruikt of waar je vanuit de weg blijft of waar je van zegt van dat vind ik heel lelijk? Nou, ik was laatst een liedje aan het schrijven in het Nederlands. Dat doe ik niet heel vaak, maar ik ben daar toch wel een beetje mee aan het experimenteren. En ik wilde iets schrijven over dat ik hetzelfde pad als iemand ging bewandelen. Maar ik vind het woord pad vind ik gewoon niet een mooi woord. En vooral niet als je het moet zingen. Dus dat van die hele korte woorden probeer ik vaak toch wel te vermijden. Maar ja, ik denk dat het wel ligt aan of je het goed kan zingen of niet. Hoeveel lettergrepen het heeft, past het in een melodie, dat soort dingen. Maar er zijn wel een paar woorden die ik inderdaad niet zo makkelijk of vaak graag gebruik eigenlijk. In het Engels zingen wij eigenlijk zo goed als alles mee. Heel vaak zonder te weten wat het betekent. Ja. Als je dan een liedje gaat vertalen, denk ik persoonlijk vaak, als we dit in het Nederlands zouden doen, dan zou het helemaal nergens op slaan. Ja. Merk je dat dan als je Nederlands schrijft? Nou, ik merk vooral dat als ik Nederlands schrijf, dat ik dan wel iets makkelijker kan omschrijven wat ik voel. Gewoon puur omdat het wel mijn moedertaal is natuurlijk. Dus als ik dan bijvoorbeeld de opdracht krijg vanuit school om echt iets heel erg autobiografisch te schrijven, dan neig ik wel eerder naar het Nederlands. Gewoon puur omdat ik me daar wel beter in kan uiten, zeg maar. En ben je, doordat je op de Rock Academie zit, op een andere manier taal gaan gebruiken in je liedjes? Nou, het is wel heel belangrijk om te weten voor wie je schrijft, denk ik dan. Gewoon puur omdat je ook wel wilt zorgen dat je in het genre past van die persoon. Of een beetje een soort van sfeer van die persoon toch wel in een nummer kan stoppen. En dan ook vooral het onderwerp weten. Want ik vind altijd als je niet weet waar je over gaat schrijven, dan komt er eigenlijk niet iets heel goed uit meestal.
Ja. Ik kan me voorstellen dat er nu mensen zitten te kijken die misschien ook wel eens stoeien met het idee om zelf liedjes te gaan maken. Als het dan gaat over het stuk taal, wat zou je ze willen adviseren aan iemand die net wil beginnen? Schrijf vooral gewoon letterlijk op wat je voelt. In het begin, maak het niet mooi. Zeg maar, pak gewoon een boekje, ga letterlijk schrijven wat je voelt. Het hoeft niet poëtisch te zijn, het hoeft niet mooi te zijn. En dan uiteindelijk als je denkt van ik wil hier iets mee, ga er dan pas naar kijken. Maar het is gewoon belangrijk om je eerst te uiten hoe je je voelt. En ga daarna kijken of je het misschien in iets moois kan veranderen of in iets poëtisch als je dat wilt. Maar ja, vooral eerst opschrijven, echt wat je denkt, wat je voelt is heel belangrijk. Wanneer ben jij begonnen met schrijven? Ik denk toen ik een jaar of 11 was of zo. Ik zat al heel lang op pianoles toen. En toen had ik op een gegeven moment gewoon zoiets van ik wil wat gaan schrijven. Ik wil een eigen liedje hebben, dat lijkt me cool. En toen ben ik gewoon wat gaan schrijven. En ja, the rest is history, zeg maar. En nu zit er weer. Ja, superleuk. We zitten tussen de boeken. Lees je zelf graag? Vind je leuk om te lezen? Ja, wat ik lees je graag? Ik lees heel graag thrillerboeken. Dat vind ik echt heel leuk om te lezen. Maar ik en mijn familie zijn ook gelovig, dus ik lees ook vaak religieuze boeken zoals de Bijbel en zo. Ja. Dus dat vind ik ook heel interessant om te doen. Maar daar haal ik dan ook wel veel inspiratie uit. Ook heel veel poëzieboeken. Ik heb een heel mooi boekje, ik weet niet meer hoe die heet, want ik heb hem echt heel lang geleden gekocht. Maar dat is een poëzieboekje en daar staan allemaal hele mooie gedichten in. En dat heeft me denk ik ook wel geïnspireerd om iets meer metaforisch en poëtisch te gaan schrijven. Je hebt het over metaforisch schrijven. Neem ons daar eens in mee. Hoe doe je dat? Nou, metaforisch schrijven is voor mij, wat het eigenlijk inhoudt, is sowieso het gevoel proberen te omvangen in woorden die niet per se iets te maken hebben met dat gevoel. Dus bijvoorbeeld plekken omschrijven die een bepaald gevoel kunnen opwekken bij iemand. Of een soort van sferisch of met kleuren werken. Dus ik probeer zeg maar letterlijke woorden die te maken hebben met gevoelens heel erg te ontwijken. En dan meer inderdaad met wat ik zei aan de slag te gaan. Nou ja, we hadden in de voorbespreking gezegd van goh, hoe kunnen we samen een liedje gaan maken? Of in ieder geval iets dat een beetje aansluit. Ja. Wat heb je bedacht? Nou, ik heb bedacht, ik vind het metafoor bloed aan mijn handen vind ik een heel mooi metafoor. En dat wil ik eigenlijk graag eens een keertje gebruiken in een liedje. Oké. Dus ik dacht dat we daarmee aan de slag konden gaan. Oh, wauw. Ja. Had ik mezelf nu gebroken verwacht? Ik dacht dat deze tijd achter me lag. Worden mijn tranen vermomd met een zucht? Ik zou wel huilen als het me lukt. Ik heb bloed aan mijn handen. Van buitenaf lijkt het blauw, maar het laat rode vlekken achter op de mensen waarvan ik hou. Wauw. Een beetje mooi. Donker wel, hè? Maar het komt wel binnen. Ja, dat is wel de bedoeling. En is dat iets wat je in een liedje zou kunnen gebruiken? Je hebt het nu voor ons geschreven, maar... Ja, jawel, dit zou ik wel goed in een liedje kunnen gebruiken. Het is ook best wel al een soort van structuur van een liedje dan, zeg maar. Ja, ik zou het wel zeker willen gebruiken. Je hebt een EP, die gaat hartstikke lekker. Klopt. Hoe heet die? I Hope I Never See You Again. Ja, je bent natuurlijk ook te vinden op Spotify. Zeker. Ja, Nora Rhodes. I Hope I Never See You Again. Even gaan uitzoeken allemaal. Ja, leuk en lekker luisteren. Zeker. Dankjewel Nora, dat je hier in Café Pelt tijd voor ons wilde maken voor ons programma. Zeker. Een ode aan taal, ja, mooier dan dat kan. En ik ben een singer-songwriter erbij. Dankjewel. Taal begint al vroeg. Vaak begint het met een klank. Klanken die uiteindelijk woorden vormen. Woorden bestaan hier in abstracte vormen en alles kan en mag. Dan wordt taal correct. Op school wordt het gepresenteerd als een DT-dicté. Zinsontledingen, leidende of meewerkende voorwerpen, zelfstandige naamwoorden, bijwoorden of voegwoorden. Door taal te leren begrijpen, wordt taal onbegrijpelijk. Taal is niet belangrijk, om dan maar te zwijgen over leuk. Hoe anders zou het leven zijn zonder taal? De beste uitvinding van de mens. Want zonder taal zou iedereen compleet alleen zijn. Onbegrepen. Zonder taal geen woorden. Zonder woorden geen klanken. En zonder klank geen geluid. Taal belichaamt ons leven. Complex, veelzijdig en vol betekenis. Het geeft vorm aan vreugde, verdriet, liefde en strijd.
En het heeft de kracht om ons zowel te verbinden als te onderscheiden. Taal is oorlog. Krachtige slogans raken onze angst, haat groeit door woorden en betogen worden wapens van geweld. Maar taal is ook liefde. Liefde tussen hem en haar. Tussen hun. Tussen ouder en kind. Taal is kracht. De kracht om te verwonden. I hope you get an illness and then get hit by a car and die. Maar ook de kracht om te streven naar beter. Om te verenigen en te verbinden. De kracht om te dromen. I have a dream. One day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Taal is creatie. De zin een olifant met grote oren creëert het beeld van een olifant met oren zo groot dat hij mee kan vliegen. Niet voor niks dat taal suggestief is. Ik kan je een heel verhaal vertellen over jeugdjaren. Over buitenspelen en samen met onze ouder bouwen aan iets dat natuurkunde te boven ging. Een verhaal over leren werken en opgroeien. Dit verhaal kan ik samenvatten met 1 woord. Boomhut. Taal is als een deur die toegang biedt tot een wereld waarin woorden onlosmakelijk zijn verbonden met gevoelens en herinneringen. Taal is meer dan alleen communicatie. Het is niet alleen een onderdeel van onze identiteit, het maakt ons tot wie we zijn. Taal is mens. Taal is overal en beïnvloedt ons meer dan we ons realiseren. Maar taal is niet vanzelfsprekend. In de volgende aflevering duiken we in het onderwerp laaggeletterdheid. En dat treft heel veel mensen en heel veel Nederlanders. Kijk met ons mee. Om te beginnen is laaggeletterdheid een groot probleem. Dus heel veel mensen hebben ermee te maken. Hoe dat komt, er zijn verschillende oorzaken. Het is niet te pinpointen op één factor. En dat kom je tegen in je dagdagelijks leven. En ja, daar merk je toch hoe belangrijk lezen is om steeds wat moeilijker boeken te kiezen. En dat helpt je zoveel verder uiteindelijk in je leven met de hele studie en wat je daarna gaat doen.